jou. Het zijn ze negatieve kennen voor je nood. Als ik naar dansen keer, er is wat dingen die voor willen. Kom van nu eens lekker was met een zin als dat aan de pas was. Bij ons te organiseren. Ook nog goed kunnen dansen en dan een romantisch duet. Dan lopen we niet zomaar gewoon een klein busje bloemen van welke nummer. Een busje bloemen. En dan wil ik hier als Lucifer volgen, onderling onder begeleiding van ons Nederlandse moederwetenschap, nog nog te brengen, terug de zaal in, want het begint hier boven wat erg warm te weren. Dat is toch een feit. Ja, de diep is veel en de nieuwe Lucifer. Alleen hoppen! Dank je. Dames en heren, gezeten hier in de hel begint het al te branden en overal te roken. Het begint ook te kratteren en dadelijk dan barst die hel op. Maar natuurlijk niet veel dat de Steener Duuvels zich een vol omhaalt hier boven presenteren. Jongens van de Hoefstebel, zet maar in onze traditionele waas, de Duuvelsbal, om ons gasten en ons bestuur naar boven te horen.
2016, de dag dat wij als vastgelovingsvereniging de Kaetelaers onze en eigen nieuwe Vors Lucifer uit de hel geroepen. Gisteravond hebben we afscheid genomen van Vors Lucifer 2015 Zielpunten en onze nieuwe Vors Lucifer die steekt gisteren al te trappelen. Niet alleen gisteren, maar ook de dag en de weken daarvoor. Wij vinden het geweldig dat jij in zo'n grote getalen hier weer aanwezig ziet en met ons te kunnen kijken en te kunnen gaan genieten van onze nieuwe Vors Lucifer. Ik ga hier even informeren of jij er ook allemaal klaar voor ziet. Stel! Zit jij er klaar voor? Hallo, hallo, hallo. Dat heb ik wel eens beter meegemaakt. Duivels en duivelinnen, zit jij er klaar voor? Dan gaan we ons klaarmaken. Ik wil het niet langer gaan rekken. Ik wil aan de discjockey vragen om de muziek op te starten, zodat wij kennis kunnen gaan maken met onze nieuwe Vors Lucifer. Muziek alstublieft van achteruit. En ik wil er best wat een naam mee hebben. Wil je het vragen? Om te kijken of de poort langzamerhand opengemaakt kan beweren. Het slot kijkt er vanaf. De poort gaat open. Ik had wel een gek gezicht gezegd. Als alle verenigingen tegelen met filmpjes gaan werken, wie een uitroepen van uw gekmakers, dan gaan wij naar de auto. Maar wij zijn duivels. Wij doen dat met vlammen. En wij doen dat met rood. En op die manier een beetje aansluiting te vinden met alle andere filmpjes. In die vlammen, of beter gezegd achter die vlammen, daar staat hij klaar. Vors Lucifer 2016. Hij staat te razelen van spanning. Hij staat de seconden af te tellen totdat ik wil zeggen dat hij te veel zien moet komen. Dat doen we nog niet gans, want we willen die spanning hier in de zaal en hier achter willen we opvuren. Onze nieuwe Vors Lucifer, beste duivels en duivelinnen, is een gekmaker hoe wij groeit op zien. Kom op! Hij staat er klaar voor. En een echte stemmerjong is in een ruim oes ziet komen vanavond in Zaltwieken. Ik presenteer u Vors Lucifer 2016. Dan kunnen we dan uit de hel springen te voorzien. Tenminste, dat zou moeten
woordje heb ik niet te veel gezegd. Het is een rechte scenario. Die zielen jongensdraai uit ziet komen vanavond. Want vanavond is hij uitgeroepen tot Vors Lucifer 2016. Wim Siebgens! En hier in de zaal zitten verschillende die met de ogen aan het rollen zien. Niet alleen in de zaal, maar ook door tussen de hoerigheden. Want hier wordt niet echt veel genoemd. Dat betekent dat wij als Vastelandsvereniging de Kaetelaers het goed hebben gedaan. We hebben de naam goed kunnen verzwiegen. Wim, toen is het goed gedaan. Toen is de mond kunnen haaien. En dat betekent dat vanaf nu iedereen moet weten wie onze Vors Lucifer is. Namelijk Wim Siebgens, Vors Lucifer 2016. Maar, beste Wim, toen geeft dat niet alleen doen. Voor de mensen die Wim goed kennen, die weten dat Wim samenwoont met Yvonne Reis. En Yvonne, dat heeft vanavond allerlei toeren uit moeten horen om zowel bij het sminken van Wim te kunnen zien, als ook heel aanwezig te zien bij het zingen, want het heeft hij vanavond nog op de bühne gestaan. En ik wil hier onze ceremoniemeester vragen en Yvonne vanavond te begeleiden onder muziek van ons Lucifer. Beste Wim, Yvonne, ook voor dit nu de druk en de spanning van vanavond. Het is bekend, Wim is uitgelopen, maar Wim doet steeds nog een beetje kaal bij. Er is de mantelen, er is de look van Vors Lucifer, de heurlijkjes op de kop en toch mis ik nog een aantal attributen die pleitje gaan completeren. En dat zijn de zaken die ik nu als eerste bedicht omgehangen. Namelijk de versierselen die huren bij het zien van Vors Lucifer. Die gaan ik nu omhangen. De Vors Lucifer, die kent pas zijn macht uitoefenen over alle duivels en duivelinnetjes, als hij kan laten zien dat hij ook de machthebber is over die duivels en duivelinnetjes. Het teken wat erbij hoort, dat is de scepter. En de scepter, daar wil ik nou heel ver gaan overhandigen, want daarmee maken we het kleedje eigenlijk ganz compleet. Heel met kan stoel laten zien. Beste mensen, duivels en duivelinnen, vastelavondsvierders van Steel, Tegelen en de Hei. Ik, Wim Siebgens, Wim, Vors Lucifer 2016. Geweldig!
het juiste vastelovenshout dus gesneden. Door hem inderdaad ook de houten scepter. Om alles officieel en compleet te maken, wil ik dit en wil ik u uitnodigen om te luisteren naar de proclamatie behurende bij Vors Lucifer 2016. Beste mensen, wij Vors Lucifer 2016, een 3 keer 11-jarige stijle jong, opgegroeid, weg geweest en nu voor altijd terug op stijl. Samenhorend met Yvonne Reis op aan de pas nummer 2 keer 11 min 5. Is in dagelijks leven werkzaam als ketel- en vlammenspecialist bij Volta Limburg en bij de vrijwillige brandweer in Belveld in zijn vrije tijd. Ook blijven actief als beheerser van vuur en vlammen. Liefhebber van lekker eten, blikskoeskiers en een goeie sigaar. Ter compensatie heel even bij een bekwame beoefener van Aikido. Bezig met krachttraining en geregeld kilometertjes rennend in en uit stijl. Toes op een kersthoudend, maar op een drumstel in zijn hobbykelder. Aard-lid van King of Vakantiewerkstijl en toneelvereniging Kosopa. Voor duvels kun je aard-adjudant van de Stijler Soppers en van vastelovensgezelschap de Weerpiek. Nou toch echt uitgeroepen tot Vors Lucifer 2016. Verklaren hierbij dat wij vastelovend gaan vieren van het grote terrein wies in de Maashoek en van de aap wies op het Kaaloer onder het motto het vlankje brandt, de ketel is aan. Ben gerust, deze hel huurt niet door mij geblust. Ondertekend vandaag zondag 7 februari, Vors Lucifer 2016, Wim Siebgens. Beste Wim, hiermee hebben we het pleitje helemaal officieel compleet gemaakt. Wij vinden het altijd heel erg belangrijk dat de eerste onderscheiding die stil uit gaat strijken de hoedsorde van vastelovensvereniging Kaetelaers is. En dat is die uit gaat strijken en degene die het doelste bezig staat en ook letterlijk en figuurlijk een jaar lang achter zich zal staan. Ik wil dit dan ook verzoeken om deze hoedsorde om te hangen bij die Yvonne. Beste Yvonne, op het moment dat wij aanklopten met de vrouw der vragen en Wim, toen kwam er ook benieuwd een big smile op dat snuitje. En doordat Wim Vors Lucifer, wij als vastelovensvereniging Kaetelaers willen dit in ieder geval al bij voorbaat danken voor die steun en die luk. En dat willen we ook schrijven door dit een busgeblomen aan te bieden. Niet door mij, maar namens de vereniging via Wim is dit busgeblomen vullig Wim. Dus doe dat aan Yvonne, uw handen. Wat een routine, nou al weer bovenop de buurt. Ik wil ons groepsgebel volgen om een paar flinke nummertjes in te zetten. Dat wij met die verhelse duivelse kapel wat een Danny op de buurt kunnen gaan maken. Want toch is het uiteindelijk op te gaan. Vastelovend vieren heel stijl. Dat doen we met z'n allen. Dat doen wij als Kaetelaers, maar dat doen we ook samen met de andere gangmakers van een STV.
onder de muzikale klanken van Vors Lucifer wil ik een afscheid maken als uitnodiging. En samen met hem heel op de nu even een beetje stevige rabbi te maken. Vastavond opstel voor Vors Lucifer.
Deutsche. Ja, ja, der Andi ist richtig in Kacke. Ich auf den Zug gehauen, ich auf den Tanzania, Tanzania, Tanzania. It's geworden, da kriegt die Wolle aus der Woche. Sie will Glorie aus der Tübel in das Haus steht. Nee, der Klang, ja, so singen wir nach Ruhe steht. Noch nie die Glorie, das den Gott der Woche steht. Wir sind aus, wir sind ihrer Gottheit. Oh, der Bibel ist was. Oh, oh, der Bibel ist was.
En wie dat niet weten dat hij is, ik wou straks Marcel een lied geven. En Marcel wil hier zijn, als dit vanaf het huis weer Vors Lucifer is geworden en dat stuk, dat voor mij dit seizoen hier op de knies. Nou, en dan kijk ik hier helemaal de Wim Siebgens, dus dan ben ik wel met Marcel, en hier bedoel ik hier. Proficiat erin. Ik moet wel één ding zeggen, hè. Ik zie de hier gewoon in die buurt. Ik kijk net op zijn Facebookpagina, dat staat zo 4 kilometer gegaan. Oude wie is uit de grond wel. Dus ergens klopt dat toch iets niet, want ik weet niet wie die gaat, maar mensen, wie wil goed lekker een half uur muziek brengen, we zeggen even zoeken. Geniet van het leven, want de les mag eindigen hier!
ze weken niet kunnen zien. Laat je van ik kennen, nu wat ik nog vertel. Maar dit doet niet zo tragisch, het kunt, zo wie het kunt. Dus daar met die gebruik en het gevoel. Want er is maar één keer. En dan groeit mijn dier. Is op mijn eigen keer. En de laatste moet deze zien. Geef het buiten aan. Net zolang je hoeft te zijn. Het is nu een dag vandaag. Nog maar gewoon weer vrij. Dus het doe ik en kan ik niet. Want er is maar één keer. En zei ik zich misschien, al was het de laatste keer. We willen zeggen, Vors Lucifer Wim. Want ze al te lieren, dan huurt ze dat klaar. Dan net als mij jong, zolang het nog kan. Kom en dus mij je vriend, is Pieter. Want er is maar één keer. En dan groeit mijn dier. Is op mijn eigen keer. En de laatste moet deze zien. Je weet het buiten aan. Net zolang je hoeft te zijn. Het is nu een dag vandaag. Nog maar gewoon weer vrij. Dus even mee en kan je niet. Want er is maar één keer. En zeg ik, ik moet zien, al was het de laatste keer. Ik weet toen niet was, wat hij natuurlijk was niet. Die masker die altijd niet voelt, want als dat is mij dat ik is gewoon. Oh nee, wat natuurlijk als je wil, hij trekt mij weg. Oh, ik weet dat iedereen van was waar. We'll be right back.